Lekkere tum-tum. Wat zit er in de tas? Wat zit er in de tas? Nou, cadeautjes hè, voor Sinterklaas. Last minute nog even? Dat kan je wel zeggen, ja. Het is altijd last minute, hè. Dat werkt het beste om wat uit te zoeken. Welke mag het worden? Dat moet een N worden, van Nienke. Nienke Venema. Ja, die moet een cadeautje hebben. Last minute nog even inkeer dan? Last minute, hè. Juist de latjes loopt, dus nou nog even wat regelen. Nou, heeft iedereen het toch wel een beetje over economisch zware tijden? Jou nou ook minder uit? Nee. We hebben ook een budget ervoor. We doen uit voor €20, omdat er dus de scholieren bij zitten die natuurlijk net een beperkt boeschild hebben. Ja, de uitgaven die zijn gewoon wat beperkter, want de portemonnee is niet zo breed als dat ik zou willen. Dus ja, dat is gewoon even een beperking dit jaar. Nee, wij hebben, ik in de goede tijden trouwens, hebben wij gewoon €15 per persoon. Nou, voor zijn size dan. En dat is gewoon een geitje. Dat is gewoon leuk. Nou, ze zijn wat voorzichtiger met dit jaar. En ze zeggen wat voor leuke aanbiedingen je hebt en dan kopen ze die. En ja, wij hebben een soort leuke aanbiedingen, dus ja, dat is geen probleem bij ons. Ja, we hebben het hartstikke druk. Het is natuurlijk de laatste zaterdag voor Sint, hè, maandag 5 december. Hartstikke druk, heel gezellig. Dus er staat nog een hoop en we hopen dat het weggaat vandaag. Jouw meestal nog genoeg geld uit of ben je meestal wel wat zuiniger? We kunnen wel een klein beetje merken dat mensen wel iets meer op de knip letten. Maar goed, hè, luxe producten, lekkers, ja, hoort er toch altijd wel bij. Dus we hebben nog geen klagen. Met de pepernoot erbij is het altijd pret. Ze zijn klein, rond, bruin en geplet. En had Piet zelf al een cadeautje gekocht? Nee, nog net. Nee, dat doet Sinterklaas voor u, hè. Ja, dus dat moet even nog voor is gekocht worden.